let's go to the beach. Ja, en welkom dames en heren. Ik neem jullie graag een rondje mee vandaag op het circuit van Assen in mijn Clio 4. Daar gaan we, het rechte stuk. Op naar de vijfde versnelling, net geen 6. Aanremmen van de eerste bocht, terug naar 3. Insturen, pas op voor die bandenstapel aan de binnenkant. En weer op het gas, netjes uit accelereren. Hier gewoon vol gas. En dan op naar de strubben, hard erin laten lopen. Hier iets blokkerend wieltje, komt niet netjes aan de binnenkant. Maar dat is ook logisch, zijn mijn eerste rondjes van de vrije training dit. En we zijn vooral aan het zoeken naar balans en grip. En de juiste afstelling. Goed, mooi in de herpin aan de binnenkant. Terug naar 1, opschakelen naar 2, uitkomen van de bocht. Lang recht stuk, dus belangrijk dat je goede exit hebt daar om veel snelheid mee te nemen. En dan is het even wachten, even op aankomen. En dan gaan we vol door naar de volgende bocht. Dat is een hele snelle chicane. Op tijd insturen, mooi over die curve aan de binnenkant. Gaan we af en vol naar links, een enorme beetje. En hier ga je iets op ondersturen en oppassen, hier aan, net niet. Er vanaf en gelukkig hebben we geen herhaling van de Nürburgring. Een kamperbocht hierna, niet te vroeg insturen hier, even vanuit een ander standpunt gezien. Op naar de volgende linker. Goed, even vanaf bovenop de auto insturen, mooi aan de binnenkant hier, ook weer ietsjes overstuur bij het ingaan. Ook ligt nog niet zo helemaal zoals ik wil, maar ja, dat is ook logisch. Dat zijn mijn eerste rondjes, dus het was gewoon nog zoeken. Goed, hier weer naar buiten, over de curbs aan heen, goed gebruik maken van de baan. Want daar ligt er niet voor niks. Vol door richting de Amsterdam. Het is allemaal vol gas. Op naar de vijfde versnelling. Op naar net geen 6. Ramshoek in. Oppassen daar. Ook daar weer een beetje onbalans in de auto. Net niet vol gas. Althans niet voor mij. Aanremmen Geert Timmer. Hard in de ankers. Mooi afsnijden hier. Over de chicane heen. En dat was alweer een rondje op het circuit van Assen.